Mag ik even uw aandacht voor een man die zo meteen een handtekening gaat zetten op deze bal. 653 wedstrijden voor een van de voorlopers van Racing Genk. Koninklijke Voetbalclub Winterslag. Wat een man. Pierre Denier, ooit nog met 5-1 gewonnen tegen Waterschei. Kijk maar mee. 5-1. Ik denk dat Genk in brand stond na die avond, hè? Ja, het was net al hadden we de kampioenstitel behaald. Ja. Zo'n overwinning, dat telde zoveel als 5 andere overwinningen. Ja, we kennen allemaal de Bob-campagnes tegenwoordig. Blijkbaar is dat ooit nog gebaseerd op jou, want jij had een kopie op en jij was de allereerste Bob. Klopt dat? Dus op een gegeven moment had Marty mijn kopie gekocht. Ja. Ik moest altijd de mannen ophalen. Tjeu pakte ik mee van thuis. Ja. Lambrix, Marty Bille, omdat die mannen stevig pinten dronken, moest ik altijd maar snoep nemen. Dus ik kreeg de bijnaam Snoepje. Maar er moeten toch clubs geweest zijn die jou ooit wilden hebben. Wie heeft jou ooit gecontacteerd, maar je bent er nooit gaan voetballen? Toen ik nog bij Molen Beersel speelde, in 1974, en Mönchengladbach had me uitgenodigd voor een test. Ik ben daar ook een dag geweest. Die scouten in Molen Beersel? Via een makelaar van Mazeik. Fantastische ervaring. Ik zat tussen Joep Henkes, Simonsen, Kuppel, Zilov, ik kan ze bijna allemaal uit mijn hoofd. Klef in de goal. Bertie Volks, dan heeft Hennis Wijsweiler met mij gesproken de avond en die zei, ja, hier in Duitsland zijn geen reserve-elftallen en hij vond dat ik moet kunnen spelen iedere week en daarom ook dat die transfer niet is doorgegaan. Pierre, jouw lang verwachte boek, dat komt er in september, denk ik. Mogen we in avant-première toch al eens een paar kleine verhaaltjes horen van de hele kleine Pierre? Ik had gelezen in een boekje, dat Garincha, dat hij zijn eigen oefende op schijnbewegingen. En hij deed dat door bij een boer achter kippen aan te lopen. Dus ik ben dat ook beginnen doen bij mijn buurman, die had een grote kippenren. Dat heb ik dikwijls gedaan. De kippen waren dan wel enkele dagen van de leg af, maar die mensen hebben nooit geweten dat het mijn schuld was. Jouw afscheid, hoe ging dat bij Racing Genk? Ook speciaal. Ja. Dus we spelen de voorlaatste wedstrijd op Beveren. We winnen met 0-3, maar ik pak daar een gele kaart, mijn derde gele kaart. En in de afscheidsmatch tegen Kortrijk de week nadien word ik gehuldigd in kostuum. En dat had ik liever anders gezien. Je hebt met Winterslag ooit 12-0 verloren. Wat een vernedering tegen Standaard. Het rechtgezet in de match die volgde. Wat een vreemde wedstrijd. We hebben ook 4 dagen geen bal geraakt die week. Maar gelukkig konden we het in de terugmatch recht trekken. En alles kwam nog goed. En de 1-0 betekende dat Standaard de titel verspeelde in die wedstrijd. Vroeger moesten we nog de biechtstoel in. Als kleine jongen, 10 jaar oud, moesten wij om de 3 weken in de biechtstoel. En ik was een braaf ventje. Ik had nooit niet te veel gedaan, niks uitgespookt. Ik moest hem een zonde gaan vertellen. Maar ik had niks gedaan. En daar moest ik altijd maar iets gaan vertellen wat ik niet gedaan had. Ja. Dus de enige plaats waar ik gelogen heb vroeger is in de biechtstoel. Pierre, heb je nog 1 moment om onze bal te tekenen? In de dugout van Racing Genk. Zit ik nu op Emilio? In de dokter. Hier zit de dokter. Iets meer naar midden. In de herbergen zit hij hier? Ja, die moet eerste hulp. Stijn, sorry hè. Goed, kijk eens. Ja, eerste. Pierre Denier. Zonder hem was er nooit geen Racing Genk geweest, denk ik.